years with the grace of God. Toen ze weer hervatten, hadden ze het in 5 jaar af. So let us secondly see, keep your eye on Jesus. Laten we ten tweede kijken naar je ogen blijven richten op Jezus. Because we need to cry out to God once in a while, amen. Wij moeten uitroepen tot God van tijd tot tijd. In 2015, when we left Zwolle, In 2015, toen we uit Zwolle gingen, we went to Schiedam. gingen we naar Schiedam. There were a lot of changes in our lives. Er waren grote veranderingen in ons leven. We left the 2 boys behind in Zwolle. We lieten 2 jongens lieten wij achter hier in Zwolle. They do quite well now, but we believed for that already. Ze doen het goed, maar daar hebben we voor geloofd. But we had all kind of problems. Maar er waren allerlei problemen. We had car problems. We Autoproblemen. couldn't sell the house. Konden het huis niet verkopen. And I was praying one morning, En ik was aan het bidden op een ochtend. and I was desperate. Ik was wanhopig. And the Holy Spirit spoke to me, read Psalm 34. De Heilige Geest sprak tot mij, lees Psalm 34. This psalm, I didn't know the psalm. Deze psalm, ik kende die psalm And niet. when I read the psalm, it really helped me, comforted me. En toen ik dat las, toen was dat echt een bemoediging en een vertroosting voor Because mij. there are a lot of answers in this psalm. Er zijn vele antwoorden daar in deze psalm. We can learn from David also was in emotional stress. We kunnen van David leren, want ook hij was in emotionele He stress. even fled to the enemy. Hij vluchtte zelfs naar de vijand. But God was helping in every situation of his life. Maar God hielp hem in elke omstandigheden van het leven. And God gave him wisdom to deal with every circumstance. God gaf hem antwoorden om te delen met elke moeilijkheid. So this answer helped us and encourages us. En dat antwoord, dat hielp ons en dat bemoedigde ons. And you can do that too, amen. En dat kun jij ook doen. So what's our focus now? Serving God and doing God's will. Wat is nou de focus? Dat is simpel, God dienen en zijn wil doen. Very simple. Our relationship with God Erg simpel, onze relatie met God and also doing the great commandment. en de grote opdracht uitvoeren. Jesus said in Luke 10:27, Jezus zei in Lucas 10, vers 27... so he answered and said, "You shall love the Lord our God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself." Hij antwoordde en zeide, gij zult de Heer uw God liefhebben uit geheel uw hart, met geheel uw ziel, met geheel uw kracht en met geheel uw verstand en uw naast als uzelf. And he said to him, "You have answered rightly. Do this, and you will live." En hij zeide tot hem, gij hebt juist geantwoord, doe dat en gij zult leven. Because like David, we were thinking in our own heart. Want zoals David dachten wij ook in ons eigen hart. He is not praying. Hij bidt niet, He's going to the enemy. hij gaat naar de vijand. Later on, he's crying out to God. Later roept hij uit tot God. God gives him direction, God geeft hem richting, clear instructions, duidelijke richting. and he's held by God, and he's surviving. En hij is geholpen door God en hij overleeft. So the devil will try to track you away from God, Dus de duivel probeert je weg te trekken van de wil van God. and just view the circumstance and the problems. En alleen maar jezelf focussen op de problemen. So keep the main thing the main thing. Laat het belangrijke ding het belangrijkste We zijn. have to look ahead. Wij moeten vooruitkijken. Over our pain right now. Over onze pijn op dit moment. Over our problems in church right now. Over onze problemen in de kerk op dit moment. Hebrews 12 verse 1 says, Hebreeën 12 vers 1 zegt. "Therefore we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us." Daarom dan ook laten wij ook nu wij zulke grote wolk van getuigen rondom ons hebben, afleggen alle last en de zonde die ons zo licht in de weg staat. En met volharding de wedloop lopen die voor ons ligt. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Laat ons oog daarbij alleen gericht zijn op Jezus, de leidsman en volleinder des geloofs, die om de vreugde welke voor hem lag, het kruis op zich genomen heeft, de schande niet achtende en gezeten is ter rechterzijde van de troon Gods. So we know God is greater than our problems, amen. We weten dat God groter is dan onze But problemen. now we have to practice it again. Maar nu Amen. moeten we dat in praktijk brengen. So what does God want from you? Wat wil God dan van je? First, a relationship with God. Ten eerste relatie met God. So he wants to change us. Also David in the situation. Hij wil ons veranderen, net zoals David in zijn situatie. It's preparation for the future throne. Er is een voorbereiding daar voor de toekomstige troon. And his character is not ready for the throne yet. En zijn karakter is niet juist voor de
komende tijd. he's fearful, he's in emotions. Hij is angstig, hij is emotioneel. So he has to change. Dus hij moet veranderen. It's a test of the flesh. Het is een test van het vlees. I read the book from Oswald Chambers, My Utmost for His Highest. Ik las het boek van Oswald Chambers, Het Beste voor de Hoogste. And he names this test of the flesh, he calls it. En hij noemt het de test van het vlees. And so every Christian has this test. En elke christen heeft deze test. You read in the Bible or you hear a sermon. Je leest in de Bijbel, je hoort een preek. And which gives you a reaction of resistance, of rebellion. En het geeft een reactie van rebellie. Is it holiness you get upset about? Is het heiliging waar je overstuur over wordt? Immorality, dedication, Is het immoraliteit? Is het toewijding? tithing, Tiende? commitment? Toewijding? And he says, if it is, it means this fleshy spirit is still working in you. Als je daar overstuur wordt, dat betekent dat die vleeselijke geest nog steeds in je werkt. And the Holy Spirit still has work to do in the process of holiness and purification. En de Heilige Geest moet nog steeds dan een werk daar doen van heiliging en puurheid. So God is working in us. Dus God werkt in ons And we need to be more spiritual. en wij moeten meer geestelijk worden. Read good books, read your Bible. Goede boeken lezen, je Bijbel lezen. And not always Facebook, amen. Niet alleen maar Facebook. Pastor Dave Mark said, get your face in the book, amen. Pastor Dave Mark zei, zorg dat je je gezicht in het boek krijgt. That's wisdom, amen. Dat is wijsheid. So the first day of conference is a good day to repent, amen. De eerste dag van de conferentie is altijd een goede tijd om te To cry bekeren. out to God, to change, to admit. Om uit te roepen tot God, om toe te geven. In verse 17 of our psalm, the righteous cry out and the Lord hears and delivers them out of all their troubles. The Lord is near to those who have a broken heart and saves such as have a contrite spirit. Onze psalm, vers 17. Aangezicht des Heer is tegen hen, die kwaaddoende gedachtenis van de aarde uitroeien. Roepen zij, dan hoort de Heer en hij redt hen uit al hun benauwdheden. De Heer is nabij de gebrokenen van harte, hij verlost de verslagenen van geest. And Oswald Chambers says, a spiritual Christian is convinced and confesses his sin. Oswald Chambers zei, een geestelijke christen is gemakkelijk om tot overtuiging te komen en zich te bekeren van zijn zonde. A fleshly Christian says, I can explain it. Een vleeselijke christen zegt, nee, maar ik kan het toch uitleggen? I can defend myself, justify myself and not change. En zichzelf rechtvaardigen en niet veranderen. But God is purified in the process when we stay in the process of a changing. Maar als wij in dat proces blijven van verandering en puurheid, And if you go through that process, en als je daar doorheen gaat, you come to a place of influence and fruitfulness. kom je op een plaats van invloed en vruchtbaarheid. So David is fleeing in this psalm, we read later on, to the cave of Adullam. Dus David in de psalm die we net gelezen hebben, daarna vlucht hij naar de grot van Adullam. He's back in Judah, Hij is weer terug in Juda, back to his inheritance. terug in zijn erfenis. And God brings him his family, they come to him now. En God brengt zijn familie daar, die komen nu bij hem. And also 400 men are coming to him En ook 400 man komen hem helpen. because he's ready for the next step. Want hij is klaar voor de volgende stap. And he writes a psalm in Psalm 57 verse 1, he says. In Psalm 57 vers 1 zegt hij. He wrote this in this experience. En dan schrijft hij dat tijdens die ervaring. Be merciful to me, O God, be merciful to me, for my soul trusts in you. And in the shadow of your wings I will make my refuge until these calamities have passed by. Wees mij genadig, o God, wees mij genadig, want bij u schuilt mijn ziel. Ja, in de schaduw van uw vleugelen zal ik schuilen, totdat het onheil voorbij is. I will cry out to God Most High, O God, who performs all things for me. Ik roep tot God, de Allerhoogste, tot God die het voor mij voleindigt. So God gave him 400 men. God gaf hem 400 man. They were losers, but now they become heroes because David had an experience with God. Ze waren verliezers, maar nu worden het helden, want David heeft een ervaring met God. So God will bless us in the place He wants us to be. Dus God zegent ons op de plaats waar Hij ons hebben wil. And when we cry out for God, En dan roepen wij uit tot God. in the place God wants us to be, In de plaats waar God ons wil hebben. God will do His work in us. En dan gaat God zijn werk in ons doen. But if we stop or run away, it will not happen. Als we stoppen of wegrennen, dan zal het niet gebeuren. Psalm 34 is one of the most quoted psalms in the New Testament. Psalm 34 is een van de meest aangehaalde
psalmen in het Nieuwe Testament, in het Oude Testament. It's quoted by Peter, by Jesus himself. In het Nieuwe Testament door Petrus, door Jezus zelf. Because it's speaking about fear, but also control and belief in God. Want het spreekt over angst, maar het spreekt ook over controle in God. Fear tells us that evil has more power than God. Angst vertelt ons dat... Fear tells us that the evil has more power than God. dat kwaadheid meer kracht heeft dan God. But the solution is faith. Maar de oplossing is geloof. Fear is hunting you, Angst jaagt jou na, but faith takes you by the hand. maar geloof neemt jou bij de hand. So we have to cry out to God. Dus we moeten uitroepen tot God. Verse 6 says, this poor man cried out and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. Vers 6 zegt, deze ellendige hier riep en de Heere hoorde. Hij verloste hem uit al zijn benauwdheden. And the poor man is speaking about somebody who has nothing else than God. Een arme man denkt, ik heb niks anders dan God. Nobody to rely on anymore. Ik heb niks meer om op te vertrouwen. And he surrenders in humility. En hij geeft zich over in nederigheid. And that's what God wants from us, amen. En dat is wat God van ons verlangt. We don't like that. Daar houden we niet van. We want to run away, amen. Dan willen we wegrennen. We pretended madness or whatever. En dan gaan we net doen alsof we krankzinnig zijn of wat dan ook. But we need to go through this experience, amen. Maar door deze ervaringen moeten we heen When gaan. it happens, fear of God returns to David. En de vrezen voor God komt weer terug tot David. Verse 9 says, oh, fear the Lord, you his saints. There's no one to those who fear him. Vers 9 zegt, vrees de Heere, gij zijn heilige, want wie hem vrezen hebben geen gebrek. So there's a holy respect of God, not a fear. Dus een heilige vrees voor God, niet alleen maar angst. It is a right understanding for God's holiness and also our own weakness. Het is een juist begrip van God en ook een juist begrip over onze eigen zwakheden. A real fear of God demands obedience. En een echte vrezen voor God, dat verlangt gehoorzaamheid. And a right understanding of God's holiness. En een juist begrip van Gods heiligheid. And many people and also many churches, they believe the church is a marketplace. Zie je veel christenen, veel kerken geloven dat de kerk een soort marktplaats is. You can come as you are Je kunt komen zoals je bent and stay as you are. en blijven zoals je bent. We believe the church is a holy place. Wij geloven dat de kerk een heilige plaats You can is. come as you are, Je kunt komen zoals je bent, but you cannot stay as you maar je are. kunt niet blijven zoals je bent. Because God loves you too much to stay as you are. Want God houdt te veel van je om je te laten zoals je bent. He wants to change you. En hij wil je veranderen. And over the years we're thinking, did we make the right choices? Door de jaren heen denken wij van, hebben we de juiste keuze gemaakt? And in July, I was surprised on my birthday. In juli, op mijn verjaardag, was een verrassing daar. My wife and also Anouk, my daughter, brought me back to Rotterdam where I studied 35 years ago, amen. Mijn vrouw en mijn dochter Anouk brachten mij naar Rotterdam, waar ik 35 jaar geleden gestudeerd heb. Before you were born, amen. Toen jij nog niet geboren was, I was already studying, was ik al aan het studeren. sometimes, amen. Af en toe. So I was walking around Dus ik liep daar rond, at university, op de universiteit, where I lived, waar ik woonde, where I played pinball, amen. waar ik flipperkast had. So we walked around. En we lopen daar rond. And then you think about, did I make the right choices in life? En dan denk je na, heb ik de juiste keuzes gemaakt in het leven? Because when I was finishing university, Want toen ik klaar was met de universiteit, I was saved in Amersfoort and gave my life to Jesus. kwam ik tot bekering in Amersfoort, gaf mijn leven aan Jezus. And I make a commitment, your will first. Maakte ik een toewijding en een belofte. Ik zei tot God, u wil eerst. And the church only 2 people. En de kerk was maar 2 mensen. I mean, oh man, I will come nowhere in life anymore. En ik dacht bij mezelf, ik ga helemaal nergens heen in het leven. Evangelizing 150 years, times a year, oh man. 150 keer per jaar evangeliseren. Only do boring thing, obeying God. Alleen maar saaie dingen doen, alleen maar God gehoorzamen. Later on, you find out Maar later kom je erachter. God gives a lot of in return, amen. God geeft heel veel in terugkeer. You can travel all over the world. Je komt over heel de wereld. You have a goal. Je hebt een doel. And I found out later on, En later kwam ik erachter. my 3 best friends from university at that time, Mijn 3 beste vrienden van de universiteit uit die tijd. they also 35 years later now. Die zijn nu ook 35 jaar later. And we're always talking about, oh, go over the world, make career, start your business. En we hadden in die tijd spraken wij van over de wereld gaan en business opstarten. 2 of them never had but one job. They had
35 years had the same job. all Twee over van hun again. hebben 35 jaar lang dezelfde baan gehad. Very close to Rotterdam. Dicht bij Rotterdam. The third one failed in his first job and got a second one and still doing the second job for 35 years. Amen. De derde begon met een baan en stopte daar snel mee, maar heeft nu ook alweer 35 jaar lang It's dezelfde not baan. bad, it's not a sin. Dat is niet slecht in zichzelf. But when I spoke to them, they lost their dreams. Maar toen ik tot hen sprak, toen hebben zij hun droom verloren. There was a regret. Er was een spijt. There was divorce. Er was echtscheiding There were geweest. all kind of problems. Allerlei problemen. So yes, we make the right decision. Amen. En dus ja, inderdaad, wij maken de juiste keuze. First, you have to trust God. You don't know everything before you. Zie je moet in eerste instantie God vertrouwen. Je weet niet wat er voor je ligt. Keep your dreams. Amen. Maar hou je dromen. Give it to God. Geef het aan God. He will make the best out of it En hij gaat het beste eruit and maken. use it for His kingdom. En het gebruiken voor zijn koninkrijk. Now let us finish practically with the third point. Make it practical. Laten we het praktisch maken in het derde punt. So, just your relationship with God, but now your focus on reaching souls. Amen. Reach out for souls. Je relatie met God, maar ook jouw focus voor zielen. I believe we have a wonderful vision. Amen. Ik geloof dat wij een geweldige visie hebben. Evangelizing, discipleship, church planting, world evangelism. Evangelisatie, discipelschap, kerkenplanten en wereldevangelisatie. Pastor Greg Mitchell said, God will choose other people, other churches, if we do not fulfill what God asks us to do. Pastor Greg Mitchell zei, God gaat andere organisaties gebruiken als wij niet doen wat hij van ons vraagt. To disciple men, plant churches also in this time, especially in this time. En ook discipelen maken en kerken planten, juist in deze tijd. Somebody said, serving God is always serving people. Iemand zei, dienen van God is altijd het dienen van mensen. It's still the same. Het is nog steeds hetzelfde. And sometimes we see examples which really strengthen you or give you faith. Amen. En soms zien we voorbeelden die je geloof versterken. Perhaps you read a story about a Chinese father who was looking for a son for 24 years. Who read the story? Amen. Misschien las je dat verhaal over die Chinese vader die 24 jaar lang zocht naar zijn zoon. When his son was 2 years old, he was kidnapped. He was playing in front of his house. Toen zijn zoon 2 jaar oud was, werd hij gekidnapt toen hij aan het spelen was voor het huis. Because of the one-child policy, everybody wants to have a son. Vanwege de één-kind-politiek wil iedereen een zoon hebben. And if you have a girl that sometimes kidnap a boy and sell them to other families. En dus die jongens die worden soms gekidnapt en dan verkocht aan families. So this man, his father Guo, he saw that his son was kidnapped and he didn't see him for 24 years. Dus deze vader Guo, die zag dat zijn zoon was gekidnapt en zag hem niet voor 24 jaar lang. And he bought a motorcycle, traveled 500,000 kilometers. Maar hij kocht een motor en hij reed voor 500.000 kilometer. In 31 provinces in China. 31 provinciën in China. He used about 10 motorcycles in 24 years. Hij gebruikte 10 motors in 24 jaar. He had a flag on his motorcycle with the text, "Son, where are you?" Hij had een vlag op zijn motor. Zoon, waar ben je? With a picture of his boy of 2 years old. En met een foto van die jongen van toen hij 2 But jaar the oud son is was. now 26. It's not the same anymore. Maar die jongen is nu 26, is niet But meer he was hetzelfde. still believing. Maar hij geloofde nog steeds. And he said, "I'm only feeling a father when I'm on my way to find him." En hij zegt, ik stop niet eerder dan dat ik hem gevonden heb. And after 26 years, they found him. En na 26 jaar vond hij hem. Because of DNA, they make a connection. Vanwege DNA konden ze de connectie maken. And the father found his son again, amen. En die vader vond de zoon. So we have 2 pictures about it. If you can have it on the screen. The twee father looking. Is it work? Amen. Ja, 2 foto's. So that's the father on his motorbike with the flag with his son. 2 years old, but he is doing that for 24 years. Dat is de vader met die vlag en hij doet dat al voor 24 jaar. The next picture when he found his son, he's crying out. En hij huilt hier, hij heeft die zoon gevonden. His son didn't know he was kidnapped. De zoon wist niet dat hij gekidnapt was. He didn't know about his father looking for him. Hij wist niet dat zijn vader naar hem zocht. There was enormous dedication. Let us see a 1-minute video about this story. We gaan een video kijken van een minuut van deze.我要是在家里嘛，
就是人贩，就是人贩，他不会给我送，他不会给我送。Amen. It's a powerful video, amen. Krachtige video. His father for 24 years was looking for one soul. Voor 24 jaar lang zocht deze vader naar één ziel. Son, where are you? Daddy is coming for you. Zoon, waar ben je? Papa komt voor jou. Now he found him after 24 years. Na die 24 jaar heeft hij hem gevonden. I believe this father Guo is a Christian. Ik geloof dat deze vader gewoon een christen is. Because when he found his son after 24 years, he said, Want na die 24 jaar, toen hij die jongen vond, zei hij... God has treated me righteously. God heeft mij rechtvaardig behandeld. After 24 years looking for his son, amen. Na 24 jaar naar zijn zoon gezocht hebben. He's so happy that he found his son, amen. Hij is zo blij dat hij hem gevonden heeft. And there's joy in heaven about one soul is repenting, amen. En er is blijdschap op die manier in de hemel als één ziel zich And there are bekeert. so many people who are lost. Er zijn zoveel mensen die verloren zijn. There's so many people who really are desperate, have no future. Zoveel mensen die wanhopig zijn en geen toekomst hebben. Our focus is not to save this planet for the next generation, Onze focus is niet om de planeet te bewaren voor de volgende generatie, but to save the souls of this planet for the eternity. maar om de zielen van deze planeet te redden voor de eeuwigheid. Now I will end with the illustration. A few weeks ago we had a baptism service in Breda. Ik sluit met deze illustratie. Een paar weken geleden hadden we een doopdienst in Breda. We had people get baptized from also Antwerpen, Zoetermeer and Breda. Mensen werden gedoopt uit Antwerpen, Zoetermeer, Breda. And we had music in the evening at Saturday night. We hadden muziek in de avond, zaterdagavond. And we heard all the testimonies that people get baptized. We hoorden de getuigenissen van deze mensen die gedoopt It werden. really touched my heart. Het raakt echt mijn hart. Because we had a difficult time last year in church. Want in onze eigen kerk hadden we een behoorlijke moeilijke tijd vorig jaar. And then you hear the testimony. I'm so glad with this church. En ik hoor die getuigenissen. Ik ben zo blij met deze kerk. I'm so thankful for the people witnessing to me on the street. Ik ben zo dankbaar dat die mensen tegen mij getuigd hebben op straat. These people are like my parents, like my family. Deze mensen zijn als mijn ouders, als mijn familie. The church is my home now, De kerk is mijn thuis. which I never had. Het thuis wat ik nooit had. I grew up with a father abusing me. Ik groeide op met een vader die mij misbruikte. Or my father was addicted to cocaine. Of mijn vader was verslaafd aan cocaïne. And then one man said, I didn't know about a church like this. En een van hun zei, ik wist niet dat er een kerk bestond zoals dit. And when I came to the church in Breda, En toen ik naar de kerk in Breda kwam, I didn't want to leave. wilde ik gewoon niet weg. I wanted to stay there. Wilde ik blijven. And that's our reward, amen. En dat is onze You beloning. hear those stories, Je hoort die verhalen keep your focus, en dat behoudt je focus. and keep the main thing. En dus zodat je Amen. het belangrijkste maakt. That's all I have, amen. Dankjewel. Let's stretch a little bit. What a great sermon. You may be seated again. Pastor Houtman absolutely did not waste his life. Zo, pastor Houtman heeft zijn leven absoluut niet verspild. Amen. He witnessed to me on the street in 1998. In 1998 heeft hij tot hem 88, sorry. getuigd. 88. 1988. 1988. And I'm very grateful to be saved. Ik ben heel blij gered te I zijn. didn't know any Christians in my family, and so he witnessed to me on the street. Ik heb nog nooit christenen in mijn familie gehad en hij getuigde. And I'm very thankful to be saved Ik ben blij dat ik nu gered ben. and be a part of the church in Amersfoort. Deel van de kerk in Amersfoort ben. I want to share my idea, Exodus chapter 16. Ik wil mijn mijn idee uit Exodus 16. What I think will bring a breakthrough in your personal life, but also in your church. Wat ook een doorbraak zal brengen in jouw persoonlijk leven en de kerk. Some time ago in the Dutch newspaper there was an article. Een tijd geleden in de krant
was er een artikel. And it's speaking about your morning ritual. En sprak over jouw morgenritueel. And it says that 97% of all Dutch people, they fly into the day. En het zegt 79% van de mensen vliegen de dag in. And a growing number of people, they start the day using their WhatsApp and looking at everybody's status. En ze kijken meestal 's morgens naar WhatsApp en iedereen's status. I know that you don't do that. Ik weet dat jij dat niet doet. But the whole day, it says in the article, goes in that line. En het hele dag gaat het artikel zegt, gaat het door die lijn It's heen. like a rush and they're following all the facts. Als een soort roes en ze gaan door al die feiten heen. And the article make a point. En het artikel maakt een punt. Change your morning, Als je je morgen verandert, change your life. wordt je leven veranderd. I thought, wow, that's a great title of a Zeg sermon. maar, dat is een mooie titel van een preek. And it's talking about, these people are not Christians, they're worldly people. En deze mensen zijn geen christen, zijn wereldse mensen. And they say when you get up in the morning, get up a little more early. En dan zeg als je 's morgens opstaat, ga een beetje eerder opstaan. Start the day with a silent time, a couple of minutes of silence. En neem gewoon een minuutje of wat van de stilte. Meditate on the things that you're thankful for. Mediteer op de dingen waar je dankbaar voor bent. Imagine yourself about the future. En ga dan nadenken over de toekomst. And then read a good book, like 10 pages. Lees dan gewoon 10 pagina's een goed boek. Maybe the Bible or something. Misschien de some good Bijbel book. of zo. And then write some notes. En schrijf wat notities. Think about the future. En denk over de toekomst. Take control. Neem controle. Change your morning. Verander je morgen. Change your life. En je hele leven And they verandert. wrote a book about it. En ze schreef er een boek over. And the book is called Miracle Morning. En het heet Wondermorgen. And it's sinners discovering the secret of the morning. En zondaren ontdekken het geheim van de morgen. And I thought, wow. Ik dacht, wauw. Here's these people, they don't even know God. Hier zijn mensen die God niet eens kennen. And they see the benefit of a morning ritual. En ze zien het voordeel van een morgenritueel. And the scripture we're going to read in a moment. En de tekst die we gaan lezen in een It's moment. talking about the manna. Spreekt over manna. Bread from heaven. Brood uit de hemel. How many need bread from heaven this morning? Hoeveel hebben brood uit de hemel nodig? And that bread from heaven is the food that you need for your spiritual journey. En dat is voedsel wat je nodig hebt voor je geestelijke reis. Especially when you go through a wilderness. Speciaal als je door de wildernis And gaat. the people of God had to go through the wilderness. En daar moest Gods volk doorheen. But the food that came from heaven Maar- kept them alive. Het voedsel wat uit de hemel kwam, hield hun It leven. gave their strength to break through. Gaf hun kracht om door te But there breken. was one problem with the food. Maar er was één probleem met het You voedsel. couldn't save it from the day before. Ze konden het niet bewaren van de dag ervoor. You had to go up early Je moest 's morgens opstaan to seek it. om het te halen. And when the sun came up, En als de zon opkwam, it would melt it. zou het smelten, It was gone. was het weg. And God expected that from them. En God verwachtte dat van hen. To get up early in the morning. Dat ze 's morgens vroeg zouden opstaan. Amen. And it's still true. En dat is nog steeds waar. I don't want to be legalistic about this. Ik wil niet een wetticist zijn. But I'm telling you, amen, you change your morning, you change your life. Maar als jij jouw morgen kan veranderen, gaat je leven veranderen. You change your morning, you change your church. Verander jouw morgen en je verandert je kerk. Exodus 16:19. Exodus 16 vers 19. And Moses said, let no one leave any of it till morning. En Mozes zei, niemand laat ervan over tot de morgen. Notwithstanding, they did not heed Maar Moses. sommigen luisterden niet naar But Mozes. some of them left off part of it until morning and bread, worms and stank. En lieten ervan over tot de morgen. Toen was het bedorven van de En- wormen en het stonk. And Moses was angry with them. En Mozes werd toornig op hen. So they gathered it every morning. En zij verzamelden het elke morgen. Every man according to his need. Iedere man naar zijn behoefte. And when the sun became hot, it melted. Maar als de zon heet werd, smolt het. And maybe it's not such an obvious topic to preach, amen, for a breakthrough. En misschien is dat niet zo'n duidelijk onderwerp voor een doorbraak. Amen, but I'm telling you, Maar ik vertel je. you change your morning, Jij gaat je morgen you veranderen. change your life. Dan verander je je And leven. we hear all kinds of things about makeovers, En dan heb je allerlei dingen hoor je over makeovers. hair makeovers, Ja, haar makeover. funda, house makeovers. Ja, huis op funda makeover. But I think it's time for some of us to have a morning Maar makeover. ik denk dat je misschien een morgen makeover And nodig I want to hebt. preach about that for a En moment. daar wil ik even over preken. And my first point is, this is the best time of the day. En het eerste is, dit is de beste tijd van de dag. Manna was their food for the journey through the wilderness. Manna was het voedsel voor de reis door de And it wildernis. was found in the morning. En het werd gevonden in de And morgen. if you wanted that food for strength through the wilderness, En als je dat voedsel wilde krijgen voor kracht in de wildernis, you had to go up early. moest je vroeg opstaan. Was nothing you can do about it. Er was niets wat je daaraan kon doen. Amen.
And every powerful person in the Bible, En elke krachtige persoon in de Bijbel. and I'm going to give you some scriptures in a moment, everyone in their story were early risers. En je ziet die teksten, allen van hun stonden vroeg op. If you read about Genesis, about Abraham, Als je leest over Abraham, Genesis 19:27. Genesis 19:27. And Abram went early in the morning to the place where he stood before the Lord. En Abraham bevond zich vroeg in de morgen, begaf zich naar de plaats waar hij voor de Heer gestaan had. Genesis 22, verse 3. Genesis 22 vers 3. 22 vers 3. So Abram rose early in the morning, saddled his donkey, and that was the moment he went to offer Isaac to En God. toen stond Abraham 's morgens vroeg op, zadelde zijn ezel en ging naar de plaats waar hij Isaac wilde And offeren. it's on and on. En dan gaat maar door. You go to the next book, book of Exodus. Boek van Exodus. You read about Moses. Je leest over Mozes. Tremendous breakthrough. Geweldige doorbraak. But then you read Maar dan lees je Exodus 8:20. in vers 20 van hoofdstuk 8. And the Lord said to Moses, rise early in the morning and stand before the Pharaoh. En de Heer zei tot Mozes, sta vroeg op in de morgen, sta voor Farao. Exodus 20, verse 4. Exodus 24 vers 4. And Moses wrote all the words of the Lord, and he rose up early in the morning and built an altar at the foot of the En mountain. Mozes schreef al de woorden des Heeren op. Vroeg in de morgen bouwde hij een altaar. Then he got the 10 Commandments. En de 10 geboden kreeg hij. Exodus 34, verse 4. Exodus 34 vers 4. So he cut 2 tablets of stone like the first ones, and then Moses rose early in the morning and went up to the Mount Sinai as the Lord commanded him. Toen hield Mozes 2 stenen tafel gelijk de eerste. Hij beklom vroeg in de morgen de berg Sinai, zoals de Heer And geboden I had. was amazed, like every time you read somebody's story, En elke keer als je zo'n verhaal leest, the Bible gives that details, amen. ben ik zo verbaasd dat de Bijbel die details geeft. I'm right now in Amersfoort doing a series on Joshua crossing the Jordan En zo we River. doen in Amersfoort een soort serie over Jozua die over de rivier gaat. And then there's a breakthrough in his life. They cross over. Een doorbraak als ze het oversteken. And then on, Joshua rose early in the En morning. elke keer Jozua staat 's morgens vroeg op. Joshua 3:1. Jozua 3 vers 1. Then Joshua rose early in the morning. Toen stond Jozua 's morgens vroeg op. Joshua 6:12. Jozua 6:12. And Joshua rose early in the morning. Jozua stond 's morgens vroeg op. Joshua 7:16. Hoofdstuk 7 vers 16. So Joshua rose early in the morning. Toen liet Jozua 's morgens vroeg. Joshua 8 verse 10. Hoofdstuk 8 vers 10. Then Joshua rose early. Should I go on? Moet ik doorgaan? Hij stond vroeg. Amen. And maybe you say, well, he was a morning person. Misschien zeg je, ja, dat was gewoon een morgenpersoon. Those people exist. Die mensen bestaan. But you know, these powerful, it's like David. Zoals David. And David rose early in the morning. En 's morgens vroeg stond David op. And he writes in one of his Psalms, Psalms 5 verse 3. Psalm 5 vers 3 schrijft hij dan. My voice, Lord, you will hear early in the morning. Sla acht op mijn hulpgeroep, Heer. Oh Lord, in the morning I will direct it to you. Want in de morgen richt ik het gebed tot u. This is not a coincidence. Dit is geen toeval. These were people that broke through. Mensen die doorbraken. Amen. They delivered people. They crossed rivers. They did all kinds of stuff. En zij bevrijden mensen en zij gingen door rivieren en deden allerlei dingen. But it's not only people from the Bible. Maar dat zijn niet alleen Bijbelmensen. It's ook the heroes of faith where we like to read about. Maar dat zijn de helden van geloof waarover we We lezen. like to read about George Mueller. Je leest over George Mueller. All those powerful Die missionaries. krachtige missionarissen. George Mueller had something that he called the morning watch. Hij had wat ze noemden de morgen, het morgenuur. And he said the first and foremost thing that I do first thing in the morning is to get my soul in a happy state so God can nourish me. Hij zei, wat ik als eerste doe in de morgen, ik breng mijn ziel in een blije staat, zodat God mij kan helpen. Amen. You read E.M. Bounds. E.M. Bounds. He wrote powerful books of prayer. Krachtige boeken over gebed. And he says the people who done the most for the Lord in this world are those who got up on their knees early in the morning. Hij schreef, mensen die het meeste deden voor God, waren zij die 's morgens vroeg op hun knieën ging. And listen what he says. En luister wat ze zegt. Wat The hij zegt. person who wastes his early morning with all its freshness will take a bad run-up to seek him the rest of the day. Hij zegt, mensen die de eerste uren van frisheid verspillen, zullen een hele moeilijke dag hebben, loop hebben in de rest van de dag. If God is not the first in your thoughts and efforts in the morning, he will be last for the rest of the Als day. God niet als eerste is in de eerste gedachte van de morgen, zal hij het laatste zijn op de dag. And he says apathy in the morning En hij zei, laksheid in de morgen is an indication of an apathetic heart. is een indicatie van een apathisch hart. He says he who avoids God in the morning Hij die God ontwijkt in de morgen, will experience him during the day in rare moments.
moment. zal hem maar heel weinig gaan ervaren op de rest van de dag. And if you read about all those heroes that we like to read En about, als je leest over al die helden waarover je there were leest, people that rose up early in the morning zijn er mensen die vroeg in de morgen opstonden. because they knew I need that manna from the Lord to be nourished. Amen. Ze wisten, ik heb man uit de hemel nodig om gevoed te worden. How desperately do we need that? Hoe wanhopig hebben we dat You'll nodig? never break through in your personal life Je gaat nooit doorbreken in je persoonlijk if you leven don't get the victory in the morning. als je niet de overwinning krijgt in de morgen. Watchman Nee was a powerful man. Watchman Nee was een krachtige And man. he says, all mature Christians should establish and maintain this practice of seeking God early. Alle volwassen christenen die zorgen ervoor dat ze morgengebed en God zoeken gaan vestigen in hun leven. The church should encourage the slots to make steps forward in this area. En de kerk zou zichzelf moeten bemoedigen om vooruit te gaan in dit gebied. The church need to encourage the slots to do that. De kerk zou de slomen moeten bemoedigen om dat ook te gaan doen. They need to be shaking a little bit from time to Ze moeten time. een beetje geschud worden van tijd tot tijd. We also accompany the new converts in this great blessing. En zo, we proberen de pasbekeerden in deze zegen te krijgen. From time to time, we who want to grow in faith should ask one another, Van tijd tot tijd, wij die willen groeien in geloof, zouden elkaar moeten vragen: what time did you get up this morning? hoe laat stond je vanmorgen op? Wouldn't that be nice in our church? Zou dat niet fijn zijn in de kerk? Hey brother, you're 5 to 11, you're in church. Maar broeder, om 11:05 kom je in de kerk. What time did you get up this Hoe morning? laat ben je opgestaan vanmorgen? We'll ask your wife. We gaan het aan je vrouw vragen. But he says we need to shake them a little bit. En je moet ze een beetje schudden. As more and listen, this is powerful. As Luister. more and more brothers and sisters get up early, the church will grow. Hoe meer broeders en zusters vroeg opstaan, zal de kerk groeien. If one brother or sister receives more light, all brothers and sisters will receive more light. Als één broeder of zuster meer licht krijgt, zullen ze allemaal meer licht krijgen. I never met a powerful man or woman of God who doesn't get up early to seek God. Nooit heb ik een krachtig man of vrouw van God gezien die niet vroeg opstaat om hem te zoeken. And I could make an entire list with all the heroes of our faith. En ik kan een mooie lijst maken van al de helden van ons geloof. We all read the book of Reinhard Bonke, Lees het boek van Reinhard Bonke. early riser. Vroeg opstaan. You read about David Wilkerson, David Wilkerson who broke through in a city. doorbrak in een stad. Amen. Early riser. Een vroege vogel. I just read the book of Dawson Trotman, the founder of the Navigators. Ik las net over Dawson Trotman, de oprichter van de Navigators. Powerful book. Krachtig boek. Amen. Their organization today is a shadow from what the organization was born Hun in. organisatie is natuurlijk vandaag een schaduw geworden van wat het was. And the whole thing started when he decided I'm going to get up early. Maar het begon toen hij zei, ik ga vroeg And I'm opstaan. going to challenge some brothers from the church to do the same with me. En ik ga broeders uitdagen om hetzelfde te doen. To become serious men. Om serieuze mannen te And they're worden. praying En ze and baden revival broke en through. opwekking brak los. Amazing. Wonderlijk. And the most important person in our lives, En de meest belangrijke persoon in ons leven, Jesus Christ, Jezus, was an early riser. was een vroege vogel. And you read it all the time. Jesus rose up early in the Je morning leest het, Jezus stond vroeg op. and he went to prayer. En hij ging om te bidden. And when he had to find 12 apostles, En als hij 12 apostels vond and he's looking at the group, en hij keek naar de groep, who will I choose? wie ga ik kiezen? What did he do? Wat deed The hij? Bible says in Mark 1:35, In Marcus 1 vers 35. now in the morning, In de morgen, having risen a long time before daylight, nog vroeg diep in de nacht, he went out and departed to a solitary place, stond hij op, ging naar buiten, naar een there- eenzame plaats. and there he prayed. En hij bad daar. Amen. Lord, give me Heer, wisdom. geef mij wijsheid. Lord, Heer, what do I need to do? wat moet ik nu weer gaan doen? Whom do I need to choose? Wie moet ik kiezen? If even the Son of God Als zelfs de Zoon van God had to go up early, op moest staan, look vroeg, for the manna. voor de manna. Every faith hero had to go up early. En elke geloofsheld vroeg op moest staan. Amen. To see a breakthrough. Dan moet hij dat doen om een doorbraak te krijgen. How much more we Hoeveel te meer have to make a decision in this area. moeten wij een beslissing maken in dat gebied? I believe that every person Ik geloof dat elk persoon has that desire. dat verlangen heeft. Sometimes you fantasize about it. Soms fantaseer je erover. I'm going to get up early. Ik ga vroeg opstaan. I take a mug of coffee. Ik ga wat koffie nemen. And then I'm going to pray with Dan ga my ik Bible. naar bidden Or met into mijn Bijbel. or in the forest. In het bos. But it's so easy to fantasize Het about is it. mooi om te fantaseren.
So hard to do it. Maar het is een ander verhaal om het te gaan doen. There's a scene in that famous movie, Fury to Freedom. Er is een mooie scène in Fury to Freedom. The guy is just a lunatic. He's just kicking his wife. He's beating his De wife. man is doorgedraaid, schopt zijn vrouw. One day he gets radically saved. Op een dag wordt hij echt gered. And in the morning the woman wakes up. 's Morgens staat hij op. Where's Staat my zij husband? op. Waar is mijn man? It's my husband. Waar zit hij? She goes to the living room. En ze gaat naar de woonkamer. Sees him on his knees Ziet hij op zijn knieën. with the Bible. Met de Bijbel. He's praying. Hij bidt. And I said, man, that's powerful. En hij zegt, dat is My krachtig. wife always has to cry at that moment. Mijn vrouw bidt dan, huilt er altijd op dat moment. Powerful, amen. Dat is heel krachtig, of The niet zo? desire that God gives. Een verlangen wat God geeft. But listen, Maar luister. amen, it's not enough to only have a desire. Het is niet alleen belangrijk een verlangen te Amen. hebben. There has to come a day that you say, I need to change my Er morning. komt een dag waarop je zegt, ik moet mijn morgen Enough veranderen. is enough. Genoeg. I have to take control. Ik ga controle nemen. I want to look secondly. Ten tweede, Why is this so powerful? waarom is dit zo krachtig? Why does God appoint the morning early to gather the spiritual food? Waarom wil God dat wij 's morgens vroeg opstaan om dat geestelijk voedsel te krijgen? I thought about that. En ik dacht erover na. Why should we get up in early morning? Waarom moeten we 's morgens vroeg opstaan? Why do we have prayer meetings in our fellowship churches? Waarom hebben wij bidstonden in de fellowship Well, you kerken? could be very sure because God says so. Je kan natuurlijk zeggen, God zegt het. God says you have to rise up early. God zegt, je moet vroeg opstaan. You can't save it from the day before. Je kan het niet redden van de dag ervoor. Can't go at noon and look for the manna. Je kunt niet 's morgens 's middags opstaan, mannen te zoeken. It's melted. Het is al gesmolten. If you want it, Als je het wilt, you have to go up early. moet je vroeg opstaan. Amen. Because he says, Want hij zegt, I want to be first. ik wil eerst zijn. Amen. If you start your day with me, Als jij jouw dag begint met mij, when the root is holy, the branches will be holy. want als de wortel heilig is, dan gaat de hele stam en takken heilig zijn. But I want to give you a couple of reasons that I think, amen, that the morning is so important and powerful. Ik wil je een paar redenen geven om te vertellen waarom de morgen zo krachtig is. Number one, because in the morning you benefit the most from the food you eat. Nummer 1. 's Morgens heb je het meeste baat bij het voedsel wat je eet. The most impressionable we are in the morning early. Hoe meer indruk op ons gemaakt kan worden in de morgen. When you wake up Als je opstaat. and God renewed your mind during your sleep. En God heeft jouw denkwereld gewassen en nieuw gemaakt in slaap. And the impressions that you take in when you just woke up En de impressies die je binnenneemt als je opstaat. are the most impressionable on our mind. Zij hebben de meeste indruk op onze denkwereld. That's why they say, Daarom zeggen ze, don't start your day looking at everybody's status on WhatsApp. kijk, begin niet 's morgens met de status te bekijken van anderen. If you want to study for your homework, do it early in the morning because you recollect most of it. Als jij studeren wilt, doe dat 's morgens, want dan hou je het meest vast. But if you are like a late riser, Maar als jij een late opstaat, and you're like 2 minutes, you gotta go 2 minutes, you gotta quickly 2 go. minuten, snel, we moeten gaan 2 minuten. You fly into the day. Dan vlieg je de dag binnen. The rest of the day you always follow the facts. Dan de rest van de dag, dan volg je alleen maar de feiten na. And it's determining your mood. En dan heeft dat bepaalt dat jouw gedrag, This gemoed. is simply a truth in the kingdom of En dat is God. een waarheid in Gods koninkrijk. So they say in the article, Zoals ze zeggen in het artikel, rise up early. sta vroeg op, Amen. Meditate. mediteer. There's apps to meditate. Er zijn appjes om te mediteren. Read a good book. Lees een goed boek. Write some things down. Schrijf wat dingen neer. And then they say, think about the future. Denk dan eens na over de toekomst. And don't make plans, En maak geen plannen, but just think about the future. maar denk over de toekomst. What do you want to see? Wat wil je zien? And then it says your heart will start making plans of its own. En dan gaat je hart plannen maken voor zichzelf. And then you write that down. En dan schrijf je dat op. And then you commit to that. En dan ga je jezelf daaraan geven. And then a breakthrough will come in your life. En dan komt er een doorbraak in je leven. Sounds like the Bible, amen. Lijkt een beetje de Bijbel, of niet soms? We don't call it quiet time Wij noemen het niet stille tijd, because we're not quiet want we gaan niet stil zijn when we pray. als we bidden. But it is a quiet time. Maar het is wel een rustige stille tijd. Sometimes you try to hear from the Lord. En je probeert te horen van de Heer. You put some scriptures in your mind. You meditate on the Word of Je God. plaatst wat teksten in jouw denkwereld om daarover na te denken. You get ideas. Je krijgt ideeën. You write them down. Schrijf ze neer. Because otherwise, when you leave prayer, you already forgot everything. Want anders ga je, als je weggaat van het bidden, ben je het alweer vergeten. Because you're most impressionable. Want de meest dingen die indruk maken, You're most impressionable en de meest indrukmakende tijd, is in the morning. is 's morgens. Amen. You want to see a breakthrough? En als je een doorbraak wilt zien, You want to see a breakthrough? wil je dat zien? Amen. Ja?
You know, they say there's a little book that Make Up Your Bed. You ever read that Dat is book? een klein boek dat heet Maak je bed op. It's a speech of General McRaven, like a Navy SEALs Dat is een guy. soort speech van een soort generaal van de Navy SEALs. You want to change the world? Wil je de wereld veranderen? Make up your bed. Maak je bed op. And then he says, when you make up your bed, En als je je bed opmaakt, you did the first thing right. heb je het eerste ding alweer juist And gedaan. one thing will lead to another. En dat wil leiden tot het And when volgende. you have a lousy day, En als je een slechte dag hebt, you come back kom je terug. to a bed Tenminste bij je bed. that is made Dat is by you. klaargemaakt voor jou. Amen. And it's powerful, it's true. En dat is krachtig, dat is I waar. gave a book to a family member. Ik gaf het boek een keer aan een familielid. My wife did it. Mijn vrouw gaf I het. will not mention his name. Ik zal zijn naam niet noemen. He had a tremendous breakthrough. Hij had een geweldige He doorbraak. did it. Hij deed He het. got saved, Hij kwam tot bekering. serving God today. Dient God vandaag. But then Pastor Franklin Maduro had the discipleship training. Pastor Frankie Maduro deed de And he discipelschapstraining. said, you cannot make up your bed Hij zei, maar je kunt je bed niet opmaken when you're lying in it. als je er nog in ligt. Very good. Dat is een hele goeie. That's part 2 of the book. Dat is wel deel 2 van het boek. Amen. You have to get up. Je moet opstaan. You know, it's not like a legalistic thing, like you got to get up early. Het is niet een wettisch ding, je moet vroeg opstaan. It's just what you do with that extra time. Dus wat ga je doen met die extra tijd? Amen. Searching for the Lord. Oh, zoeken naar de Heer. Meditating. Mediteren. Man, I got a journey today. Ik heb een reis vandaag. It's going to be a wilderness. Het wordt een wildernis. Amen. But I need some food and Maar ik heb strength. voedsel nodig en kracht. Amen. You know that Jesus is the manna? Je weet dat Jezus de manna is. That's what he says. Dat is wat hij zegt. He says, your forefathers ate the manna, but I'm the manna. Jouw voorvaders hebben de manna gegeten, maar ik ben het ware brood. John 6:15. Johannes 6 vers 15. This is the bread which comes down from heaven, Dit is het brood dat uit de hemel neerdaalt. that one may eat it of and not die. Opdat wie ervan eet niet sterft. I am the living bread which came down from heaven. Ik ben het levende brood dat uit de hemel neergedaald is. If anyone eats of this bread, he will live forever. Indien iemand van dit brood eet, zal hij in eeuwigheid leven. And the bread that I give is my flesh, which I give for the life of the world. En het brood dat ik geven zal, is mijn leven, wat ik geef voor het leven van de wereld. The bread that I give is life for the world. Het brood dat ik geef is leven voor de wereld. Amen. And that's what we need to eat early in the morning. En daarom moeten we dat vroeg eten. Because the best meal of the day is breakfast. Want het beste maaltijd van de dag is het ontbijt. The second reason why this is so De powerful tweede reden waarom dit zo krachtig is is, the power of appointment. is de kracht van afspraak. We are creatures of habit. Wij zijn gewoontedieren. You can't think about every decision that you're Je kunt making. niet nadenken over elke beslissing die je maakt. Some things are just habits. Sommige dingen zijn gewoon gewoonten. And sometimes we fantasize, I want to see a En breakthrough. dan zeggen we een fantasie van, ik wil een doorbraak zien. We get on the weight scale En dan gaan we op de gewichtsschaal staan. and we think, man, the thing is broken. Man, dat ding is kapot. We put on our shirt. We doen ons shirt aan. It's all these slim fit shirts, Zeg, man, horrible. al die shirts die lijken wel gekrompen. Until one day we think, Op een dag denken we, oh, I'm gaining a lot of weight. oh, volgens mij ben ik aangekomen. So you say, I'm going to work out. Man, ik moet eraan gaan werken. You go on to YouTube, We gaan naar YouTube. see people sweating. Je ziet mensen zweten. This is what I'm going to do. Dit ga ik ook doen. You buy Nike Je trainers, koopt van die nieuwe Nike's, good shoes. goede schoenen. You take your mug. En dan neem je je beker. I'm going to work out in Man, the gym. ik ga werken in de gym. But how many know? Hoeveel It's weten? easy to fantasize about that. Mooi om daarover te fantaseren. But to actually really do it. Maar het ook echt te gaan doen. And one day you think, En op een dag denk je, I can work out at home. man, dat kan ik thuis toch ook wel. Try that? Heb je wel eens How gedaan? many try that? Hoeveel hebben dat geprobeerd? With your app, and you're like this. Ja, dan ga je met je app en dan ga je springen. You have your weights and stuff. Dan heb je al je gewichten daar. Doesn't work. Maar dat werkt niet. And then you say, En dan zeg je, I need a gym. ik heb een gym I nodig. have to have an appointment Ik moet somewhere. een afspraak hebben ergens waar ik heen ga. I need to go to a place Naar een plaats and then actually do it. en het daar gaan doen. See other people doing it. Want zij doen het ook. Because I'm not breaking through in this area. Want ik ga niet doorbreken in dat gebied. It's the same thing with prayer. Het is hetzelfde met gebed. And I know you can pray at home. Ik weet dat je thuis kunt And I bidden. know there's, people have to pray at home, people that have children, etc. En dat er mensen zijn, je hebt kinderen enzovoorts. But you know, in the morning, having an appointment to go somewhere. In de morgen een afspraak hebben en ergens heen gaan. You know that Jesus didn't stay home? Weet je dat Jezus niet thuis bleef? The Bible says he went up the mountain. De Bijbel zegt, hij ging de berg op. He went to a lonely place. Naar een eenzame plaats. He says to us, En hij zegt tot ons, go into your inner room. ga in je So binnenkamer. that means you go to a place, Je gaat dus naar een plaats. you know, and people sometimes miss you. En soms missen mensen jou. Amen?
Amen. You're praying in the morning. Je bidt in de morgen. And it's not that we're looking, where is everybody? Nou, niet dat we zeggen, waar is iedereen nu? And we're counting of only 5 people on the Er prayer zijn maar meeting. 5 mensen in de bid stond. But like, hey man, hey, so-and-so is not here. Sowieso is die hier niet. And when I wake up in the morning Maar als ik 's morgens opsta and I want to sleep, en ik wil slapen, I think, dan denk ik, when I don't come, als ik er niet ben, people say, hey, where's the pastor? dan zeggen mensen, hé, waar is de And paas? it's not a legalistic thing. Dat is niet een wettisch iets. It's like having an appointment. Niet or een something. wettisch iets, maar het is als je een afspraak hebt. Are you catching what I'm saying? Grijp je wat ik It's not zeg? like if you don't do it, Niet als ik het niet you doe, cannot be in ministry. mag je niet in bediening. But you know, Maar weet je, it's the power of having an het is de appointment kracht van het hebben van een afspraak. in a place, In een plaats, in a certain time. een bepaalde In tijd. Holland, we call it, you have a stick behind the door. Een stok achter de deur. Who's going to hit me with that stick? Wie gaat mij met die stok slaan? Nobody's going to hit you with a stick. Niemand gaat je But slaan. it's like a matter of saying you have a stick behind the door. Maar het is alsof je zegt een stok achter de deur. If you want to see a breakthrough, En als je een doorbraak wilt, you need that spiritual food. heb je dat geestelijke voedsel nodig. The Bible says in 1 Timothy 1, verse 7, De Bijbel zegt in 1 Timotheüs 4 vers 7. exercise yourself toward godliness. Oefen uzelf in Gods vrucht. For bodily exercise profits a little, Want de oefening van het lichaam is weinig van nuttig. but godliness is profitable for all things. Maar de godsvrucht is nuttig tot alles. Having a promise of the life that is now and that of what is to come. Omdat ze een belofte inhoudt van leven nu en in heden en toekomst. Breakthrough is something that is still has to come. Doorbraak is iets wat moet komen. And he says when you bodily exercise, there will come a breakthrough. Als jij lichamelijk oefent, dan komt er een doorbraak. And it's good, you lose some weight. Ja, is goed, je verliest soms wat gewicht. But you know, when you spiritually exercise, Maar geestelijke uitoefening, you'll have a breakthrough. heb je een doorbraak. And that just is a blessing on every area of your life. En dat wordt een zegen voor elk gebied van je leven. So you're the most impressionable. Zo je bent krijg je de meeste indruk It's the power of appointment. op jou. En het is de kracht van But afspraak. it's ook about taking control. Maar het praat ook over controle nemen. Amen. It was a great sermon last night. Geweldige preek van gisteravond. You know, at the end I felt the Holy Spirit on this stage. Ik voelde de Heilige Geest hier op het podium. Man, it's like the Spirit is saying, you have to take control. Alsof de Geest zei, je moet controle nemen. I want it more than you. Ik wil dat meer dan jou. You have to take control. You cannot fly into the day. Je kunt niet de dag invliegen. You cannot always follow the facts. En je kunt niet altijd de feiten volgen. Amen. We are need like the breaker have to go on top of things. Wij zijn als het ware de doorbreker die bovenop dingen moet zijn. But you'll never get any momentum in your life Maar je krijgt nooit een momentum in je leven. when you don't win that battle in the morning early. Als je de strijd 's morgens vroeg niet wint. How many know when you are a pilot Weet je, als je een piloot bent. and when a pilot has a destination, Als een piloot een bestemming heeft. like us. Zoals ons. But when a pilot says, Maar wat zegt de I'm a piloot? little bit late, Ik ben een beetje laat. I'll just get up my plane, Ik ga gewoon op dat vliegtuig. and when I'm up there, En als ik daar ben, I have plenty of time. daarboven, daar heb ik alle tijd. Check all the instruments, Dan ga ik even naar alle instrumenten and bekijken. put on some codes where I'm going through. Dan doe ik wat codes erin. How many know that pilot will be fired? Hoeveel weten, hij wordt heel snel ontslagen. He'll never bring anybody Hij safely to the zal destination. niemand veilig op bestemming brengen. There will be panic, Er zal paniek zijn insecurity, en onzekerheid. amen, all kinds of stuff. En allerlei van zulke soort dingen. A pilot comes a little bit earlier. Een piloot komt altijd eerder. He adjusts all the instruments. Hij werkt aan de He instrumenten. puts his destination in. Hij plaatst zijn bestemming erin. Check, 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 check. Hij controleert alles. Checks his heart, Controleert zijn hart ook nog checks his even. mind. Zijn denkwereld. Amen. And then he goes off. En dan gaat hij vliegen. Amen. You call that taking control. En dat heet controle nemen. If you start a day, En als je een dag start, as we say in Holland, by being lived. zodat je geleefd wordt. Yeah, being lived. Je wordt geleefd. If you start your day being lived, Als je je dag begint door geleefd te worden, when are you going to take control? wanneer ga je dan nog controle nemen? Amen. It's time to take control. Het is tijd om controle te If nemen. you're serious about this thing En als jij serieus bent and you want to have a en breakthrough, je wilt een doorbraak, you need to have a victory in this area. dan moet je overwinning krijgen in dit gebied. We have to be the shot caller in our life. Wij moeten
de beslissing maken. beslissing nemen en de macht grijpen in het leven. In every prison, In there's one inmate. En in elke gevangenis is er altijd wel één gevangene. He's like the boss. Hij is de baas. And they call him the shot caller. En ze zeggen, hij is de bepaler. He calls the shots. Hij vertelt wat er moet gebeuren. This is what we're going to do. Dit gaan we doen. This is what we're going to do. We gaan dit doen. And this is also in our lives. En dat is ook in ons leven. Amen. Circumstances should not call the shots. Omstandigheden zouden niet moeten bepalen. People that you have to respond to should not call the shots. Mensen waarop je moet reageren zouden niet moeten bepalen voor jou. We should call the shots. Wij bepalen. Amen. I want to close Ik wil sluiten with a morning makeover. met een morgen makeover. If you went with me in this sermon so far Als je met mij zo ver bent in de preek and you say, yes, en je zegt ja, I need to change my morning. ik ga mijn morgen I veranderen. need a routine. Ik heb een routine nodig. I need a morning makeover. Een morgen makeover. I want to give you a couple of tips. Geef ik je een paar tips. Stop postponing. Stop met uitstellen. Number one, Ten eerste, tomorrow. morgen. This is your day. Dit is mijn dag. You're going to take your mug of coffee. Je neemt je koffie. You put the coffee already in so you can sleep 5 seconds longer. Je stopt de koffie ervan in zodat je langer kan slapen. You only have to push it. Dat je alleen op de knop hoeft te drukken. Take your fat Bible dictionary or something that you can read, or your meditation book. Neem je Bijbel concordantie of Bijbel of meditatieboek mee. And then you say, but you're preaching this in the wrong time. Dan zeg je, ja maar je spreekt het op de verkeerde tijd. We're in the middle of the holiday. We zitten midden in de vakantie. Summer holiday. Het is de vakantie. But you know, it's never the right time. Maar het is, weet je, nooit de juiste The time tijd. to do it is now. De tijd om te doen is juist nu. This conference week. Deze conferentie. Also the people watching at home in your churches. Mensen thuis, je bent aan het kijken. Amen. You say, I'm going to have a morning routine tomorrow. Je zegt, ik ga morgen routine I'm hebben. going to put my alarm Ik ga mijn wekker zetten. and another alarm En nog een wekker. and another alarm. En dan zet ik een derde wekker. And the fourth alarm you're going to put far away from your bed. En de vierde zet je heel ver van je bed. And then you hang up a note, don't go back to bed, stupid. En dan zet je een briefje erbij. Halve garen, niet terug in je bed. You gotta force yourself to do Je it. moet jezelf dwingen om dat te doen. I once preached in a church. Ik preekte ooit een keer ergens. And there was one man that came to me after the service. Een man die naar me toe kwam. It was a Serbian man. Iemand uit Servië. He says, I want to serve God. Hey man, ik wil God dienen. But I have this disease. I cannot get up early in the Ik heb een morning. ziekte. Ik kan gewoon 's morgens niet opstaan. And I don't see any breakthrough in my Ik life. zie geen doorbraak in mijn leven. And so I gave him all the tips. Ik gaf hem alle tips. An alarm, Een a wekker. second alarm. Tweede, Put your cell phone somewhere far away. You have to look for it or zet something. je telefoon ver weg dat je echt moet gaan zoeken. Put up the note. Don't go to bed, stupid. Niet terug in bed, halve garen. He says, I tried it, Pastor. I tried it. Ik heb het hartstikke geprobeerd, pastor. Say, ask a brother from the church. Vraag dan de broeder van de kerk. Give him the key to your apartment. Geef hem de sleutel van jouw I said, appartement. are you serious about Hij this? zegt, ben je serieus? I said, yeah. Ja. I want to be a disciple. Ik wil een discipel zijn. You put a bucket of water next to your bed. Zet dan een emmer water naast je bed. Give the disciple the key. Geef de discipel de sleutel. And you say, pick Zeg, me up. haal hem op. 7:15. 7:15. 7 o'clock. 7. If I'm still in bed, Als ik nog in bed lig, I allow you to take dan the mag bucket. jij die emmer nemen. Pour it over me. Gooi het maar over me heen. I said, in this church you'll find some volunteers. Ik I zeg- know for sure. In die kerk ga je echt vrijwilligers vinden. I never know if he did it, Ik weet niet of die deed. but you should not postpone it. It has to happen. Maar je moet niet uitstellen, het moet nu gebeuren. And then the second thing, En het tweede ding, and this is not a nice thing to say, is niet zo leuk om te zeggen. you have to go to bed on time. Je moet op tijd naar bed. What kind of sermon is this? Wat voor preek is dit nou I weer? want to enjoy my Ik life. wil mijn leven hebben, een Party. beetje plezier hebben, feestjes. Amen. Amen. But you know, when you stay up late, Maar als je laat opstaat, you can't rise early. als je laat opblijft, kun je niet vroeg opstaan. I'm not a morning person. Nou, ik ben geen morgenpersoon. Absolutely not. Helemaal niet. But I'm also not a late riser. Maar ik ben ook niet een late opstaander. So how do we do that? Zo, hoe gaan we dat doen? If you're not a morning person Als je geen morgenpersoon and you bent, don't want to be a late riser, maar je wilt ook niet laat opstaan, er there's only one thing you can do. is maar één ding wat je kunt doen. You have to get up to bed early. Je You have moet to go to bed early. vroeg naar bed. Otherwise, it's like a candle burning on two sides. Anders wordt het een soort kaars die aan beide kanten And afbrandt. you'll burn up, En dan brand je op. and you're always tired. En ben je altijd moe. And I know it's hard. En ik weet dat het moeilijk is. You want to seek the manna in the Maar morning. als je mannen wilt zoeken in de morgen, It says in the scripture, zegt er in de tekst, you have to be willing. moet je gewillig zijn. It's all about being willing. Het is allemaal heeft het te maken met gewilligheid. I need to go to bed early. Ik moet maar vroeg naar bed. I need to put that phone down. Telefoon weg, I need to put some things away. dingen weg. I have to.
Ik moet het. If I want to see a breakthrough Als in ik this een area. doorbraak in mijn gebed wil If zien. you need like 7 to 8 hours Als jij sleep, 7 tot 8 uur slaap nodig hebt. and we say in our churches, En we zeggen in onze kerken. come to prayer around 7, Kom om 7 naar de bidstond. maybe 7:15, Misschien iets later. but come before 7:30, Maar kom voor 7:30. so we can pray together. Zodat we samen kunnen bidden. And if you do the math, En als jij de berekening maakt. okay, so I have to get up like a little before 7. Als iets voor 7 op gaat staan. I have to go to bed a little before 11. Moet ik voor 11 naar bed. It's not spiritual, Het is niet echt geestelijk. but it's true. Maar het is wel waar. But you say, I cannot get up early. Maar I ik need my kan rest. niet vroeg opstaan. Ik heb mijn rust nodig. That's true, but you're going to bed too late. Dan ga je dus laat naar bed. And you're busy with all the things the world has to offer. En dan ben je heel druk met dingen waar die de wereld te bieden heeft. And you fill your spirit with that. En je vult je geest met dat. And then when it's time to eat the manna, En dan wordt het tijd om mannen te eten. it's too late. Te laat. The sun already melted it. De zon heeft het al gesmolten. Amen. It's simple truth. En dat is simpele waarheid. You know, the curfew we had in Holland De lockdown, de avondklok die we hadden in was not Nederland. such a bad thing. Was eigenlijk niet eens zo slecht. Number one, Ten eerste, your teenage children are home je in time. kinderen Praise God. waren eindelijk op tijd thuis. My daughter was racing. My daughter was racing. Mijn dochter racete. Come home at 1 minute, 1 second before 9. 1 seconde voor 9 thuis te zijn. But it's also nice when people come to your house. Mensen komen naar je huis. They're like, oh, Oh, I need to go. ik moet weg. Thank God. Dank God. Yeah. Ja, eindelijk. You know, it's nice when people come. Het is leuk als mensen komen, But sometimes they don't leave. maar ze willen nooit weg. And like 11:30. 11 uur. And they're not coming to prayer in the En dan morning. komen that's for zij niet sure. naar de bidstond, dat is voor zeker. Pastor Mitchell always said, Pastor Mitchell zei altijd. I asked him one time, how do you do that? Ik zeg, hoe doet u dat dan? People come to your house. Mensen komen naar uw huis. 6 o'clock. 6 uur, You know, 9 o'clock, time to go. 9 uur tijd om te gaan, man. Maybe they stay 10, Dus ze blijven tot 10, 10 to the 11. 11. And at the door, they keep on talking. En dan to blijven ze praten bij de voordeur. you. He says, I always say, Hij zei, ik zeg I altijd, get up ik sta op. and I say, En dan zeg ik, let's not rob these people of their prayer laten meeting. we deze mensen niet beroven van hun It's morgenbidstond. time to go to bed. We gaan naar bed. Amen. Amen. It's time to go to bed. Het is tijd om naar bed te gaan. Because I need my sleep. Want ik heb mijn slaap nodig. And should it be that the spiritual poverty of the church En zou de geestelijke armoede van de kerk could it be a result niet een resultaat kunnen zijn of people that just are not willing to rise van mensen die niet vroeg willen opstaan gather the manna? en de manna krijgen? And that people, they say, when people's lives spiral downward, En ze zeggen als mensen hun leven in een neerwaartse spiraal gaan. just generally speaking, Gewoon, weet je wel, algemeen when gesproken. your life goes in a downward Als jouw spiral, leven een neergaande spiraal these is, people get up later and later in the morning gaan ze steeds later opstaan. and they stay awake all night. En ze blijven de hele nacht wakker. And their life goes down. En hun leven gaat door het putje. And we are Christians this morning. En wij zijn christenen deze morgen. Amen. We don't want our churches to spiral downward. Wij willen niet onze kerken neerwaarts, onze levens neerwaarts gaan. We want to see a Wij breakthrough. willen een doorbraak zien. Proverbs 8:17, Spreuken 8 vers my 17. last scripture. Laatste tekst. I love them that love me, Ik heb lief wie mij lief hebben. and those that seek me early wie- shall find En me. wie mij ijverig zoeken, in het Engels vroeg zoeken, zullen mij vinden. And it's not my intention of this sermon, En dit is niet de intentie van de preek. like to prescribe you how you need to do it in the Om morning. jou te vertellen precies hoe je het moet doen in de morgen. I know people live far from church, people Ik- have children. There's exceptions. Ik weet, mensen leven ver van de kerk en hebben kinderen. Er zijn uitzonderingen. I'm just saying, make sure you have a morning Maar ik ritual. zeg, maak er gewoon een morgenritueel van. Just make up your mind, son, how am I going to do this? Zet het vast in je denken, hoe ga ik dit doen? Jesus challenged people to pray. En Jezus daagt de mensen uit om te bidden. And if you're a pioneer pastor, En als je een pionierpastor you need bent, to establish a morning prayer meeting. moet jij een morgenbidstond vestigen. We did it at my house for many months. Voor vele maanden deden we het bij mij thuis. Horrible. Vreselijk. Really, I thought it was horrible. Ik dacht dat het afschuwelijk. Some people, they get all enthusiastic. Mensen worden heel enthousiast. They come at 6 a.m. in the Komen ze morning. 6 uur 's morgens al. Please, give me a break. Kom op, man. One time in the whole entire life. 1 keer in hun hele leven, weet je wake you wel. up. Om jou wakker te But maken. sometimes you got to do something. En soms moet je iets doen. You need to establish it. Dan moet je het vestigen.
The Bible says, Jesus says, men always ought to En pray. Jezus zei, mensen moeten eigenlijk altijd bidden. He challenged them. En hij daagde hen uit. But I'm a pilot in my life. Ik ben de piloot in mijn leven. And I want to see a breakthrough somewhere. Ik wil ergens een doorbraak zien. I can't fly into the day. Ik kan niet de dag in vliegen. I need to take challenge and take the control. Ik moet controle nemen. I want to close the illustration. Ik wil sluiten met de We illustratie. had a tremendous breakthrough in Amersfoort in the last months. In de laatste maanden hadden wij een goede doorbraak in And Amersfoort. it's amazing what God is doing. Geweldig wat God aan het doen It's is. not only the new people that come, Niet alleen de nieuwe mensen but people, they come to the outreach. maar ze komen ook naar evangelisatie. Normally it's a handful of people. Meestal een handjevol. And all of a sudden like 40 people show In up. één keer 40 mensen op de straat. Amazing. Ze, wauw. Financially, breakthrough. Financieel gaat er een doorbraak. Also just people saved, baptized. Mensen gedoopt. And so the people in Amersfoort are saying, Pastor, what happened? En de mensen in Amersfoort zeggen, wat is er nou gebeurd? And you know, people, they have all these ideas. En mensen hebben allemaal ideeën. One guy came to me. Eentje kwam. He says, I think Ik denk, it's because you travel a lot. omdat je veel reist. But now you're home. Maar nu ben je er altijd. So now it's my fault. Ja. Dus het was mijn fout. That when I'm away, that God can bring a breakthrough. En nu ben ik de... Oh, he's de- a great guy. Ja, Somebody hij is een goeie else jongen. said, Iemand anders zei... I think it's because of other churches. Nee, hij zegt omdat vanwege andere kerken, zei hij. Several churches in Amersfoort closed their door. Andere kerken sluiten een deur. There was a church in Soest that Er was closed een their kerk in door. Soest die sloot een deur. And these people are now coming to our En church. ze komen nou naar onze kerk. And that's true. En dat is waar. It's absolutely some people from other churches. Tuurlijk, zijn mensen van andere kerken. Somebody else said, Iemand anders zei... it's because of Lila. She's a soul winner. She's in Oh, our dat is church vanwege right now. Laila, de zielenwinder in onze kerk. I don't know. Ik weet het It's niet. absolutely true all the way down. Al die dingen zijn waar. But then I started to pray about that. Ik begon erover te bidden. And the Lord directed me to a sermon I preached just before the fast. En er was een preek die ik vlak voor het vasten preekte. It was a simple sermon Een simpele preek. about praying 1 hour. Over 1 uur bidden. Jesus had a scripture and he says, En Jezus had een tekst en hij zei... can't you not watch with me for 1 hour? Kan je dan niet 1 uur met mij waken? Come on, man. Kom op. 1 hour you should be 1 able to uur pray. moet toch wel kunnen? So I did a sermon. Zo ik deed een preek. If you want to pray an hour, Als je een uur wilt bidden, you need a plan. moet je een plan You hebben. need to have a list Een lijst and a place. en een plaats. You preach it yourself. En je preekt het zelf. And then Jesus said, En Jezus zei, the spirit is willing, geest wil wel. the mark, everything is ready, Ja, alles staat klaar. but the flesh is weak. Maar het vlees wil eigenlijk niet meedoen. So I preached that sermon, En zo ik preekte die preek. and people responded. En mensen reageerden. Also the new people in church responded. En de nieuwe mensen in de kerk And they reageerden. put their name up, En ze plaatsten hun and they naam had the daar list, op een lijst. and they are praying. En zij And baden. that's amazing. Het was It wonderlijk. was powerful. People responded. Mensen reageerden. And when I was thinking about our breakthrough, En als ik nadenk over de doorbraak, I think God said that was the breakthrough. dan denk ik dat was de doorbraak. Amen. Prayer is the force on earth Gebed is de kracht op aarde. that sets in motion the force of heaven. Dat de kracht van de hemel in beweging zet. Amen. They made a plan and they did it. En ze maakten een plan en ze deden het. And we will never grow beyond our prayer En we life. gaan echt niet verder groeien dan dat jouw gebedsleven is. So you need a morning En ritual. zo, je hebt een morgenritueel nodig. In your circumstances, In jouw omstandigheid. if you can come to church, come to church. Als je naar de kerk kan komen, kom dan. If you can't come to church, Als je niet kan komen, make sure you have a ritual. zorg ervoor dat je een ritueel hebt. I'm going to eat that manna. Ik ga de manna eten. Amen. While it's still hot. Terwijl het nog steeds heet is. Amen. It's going to be a spiritual food for the wilderness journey of Geestelijk today. voedsel voor de wildernis van vandaag. It will sustain me, and when I come to the promise, En het gaat me ondersteunen als ik kom bij de I'll belofte. have enough strength Heb ik genoeg kracht to go in. om binnen te gaan. That's what I believe will bring a breakthrough. Ik geloof dat het een doorbraak gaat brengen. Amen. Let's all stand for a Laten we gaan moment. staan. Let's all worship God. Laten we God loven en prijzen. Wonderful sermons this morning. We're going to have a break. We're going to back 5 minutes before 11. We're going to be back. And let's pray for the food. Thank you, Jesus, for these wonderful sermons. Thank you that you touched our hearts through these sermons. I ask you for the food, for the time off. We're going to ask your blessing over that in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. 5 minutes before 11.